aangekondigd door de minister van Justitie en de officier van Justitie en door politie. Het gaat erom dat mensen kunnen genieten van het carnaval en dat betekent dat er tijdens de openbare ordecontroles politie aanwezig zal zijn. Er zullen ook mensen van het Openbaar Ministerie zelf aanwezig zijn. Doe je iets verkeerd, dan betekent dat vaak meteen een boete. En die boete kun je met een korting van 15% meteen betalen. Of mensen kunnen ervoor kiezen om voor te komen. Maar waar het om gaat, zo legde de officier van Justitie Monique Dennaoui uit, is dat mensen veilig van carnaval kunnen genieten. Als er iets verkeerd gaat, dan grijpt de politie meteen in. En er is vooral een verzoek aan de bevolking om zich gepast te gedragen en te genieten van carnaval. Geen dreiging voor de ABC-eilanden, dat heeft de minister van Defensie, Kasia Ollengren, in Nederland geschreven aan de Tweede Kamer. Ze reageerde daarmee op vragen vanuit de Tweede Kamer over de mogelijk verhoogde dreiging van de veiligheid van Curaçao, Aruba en Bonaire. Dat ging allemaal over het conflict tussen Venezuela en Guyana over de Essequibo-regio. Volgens minister Ollengren is er geen sprake van verhoogd risico voor de ABC-eilanden en ze benadrukte dat de betwiste regio 1300 kilometer van de ABC-eilanden ligt. President van Venezuela, Nicolás Maduro, had in december pogingen gedaan om de regio in te lijven bij Venezuela. En de ontspanning die daardoor ontstond zorgde voor schrik in de Tweede Kamer. En daarom hebben ze een brief aan de minister van Defensie geschreven. De meeste huisartsen ingesteld op HAP. De huisartsenpost houdt nog altijd de gemoederen bezig. Maar vandaag in de extra staat dat 93% van de huisartsen op Curaçao investeringen hebben gedaan. Onder meer in computerprogramma's om mee te kunnen doen aan de huisartsenpost. Dat is een hoog aantal. Er zijn al 70 artsen volledig aangemeld bij de huisartsenpost. Dus in die zin lijkt het steeds meer gewoon te worden voor de huisartsen om zich aan te sluiten bij de huisartsenpost. Wie dat niet doet, moet zijn of haar patiënten daarover informeren. El Tributo krijgt zijn eigen crematorium. Dat is gisteren tijdens een persconferentie van El Tributo aangekondigd. Het is een enorme investering, een miljoeneninvestering, zo werd gisteren bekendgemaakt. Maar El Tributo wil een eigen crematorium, dat zal gebeuren. Dat zal opgericht worden bij de Jan Noorduinweg. En op 16 maart kunnen mensen langskomen om vragen te stellen en te kijken hoe dat crematorium eruit komt te zien. Grote hoeveelheid drugs in beslag genomen. De Extra schrijft er vandaag over. In de nacht daarvoor is er een grote hoeveelheid drugs in beslag genomen bij een bootje die ten oosten van Curaçao aan het varen was. Die boot is door de kustwacht tegengehouden. De drugs is in beslag genomen en ook de mensen die erop zaten. En later was het arrestatieteam aanwezig om ervan te zorgen dat van het steunpunt van de kustwacht naar een van de cellen waar ze zijn opgesloten het arrestatieteam aanwezig was om te zorgen dat alles goed verliep. Aantallen, hoeveelheden weten we nog niet, maar het lijkt om een grote hoeveelheid drugs te gaan. Boten en jachten leveren 1,2 miljoen op. Dat is mooi nieuws. De douane heeft in 2023 1,2 miljoen binnengekregen, in het laadje gekregen voor boten en jachten die naar Curaçao kwamen. Het aantal jachten is wat afgenomen ten opzichte van 2022, maar het leverde wel veel geld op. Sowieso in 2022 was er 1,3 miljoen, nu 1,2 miljoen. Maar om u een beeld te geven, de jachten alleen al brachten meer dan 9 ton op, 900.000 gulden. Verder gaat het ook nog om de lokale vissersboten, de mijnmaatschappij en dergelijke. Maar de jachten, dat levert het meeste op. En dan gaan we naar Bonaire, want daar zijn de eerste gratis waterfonteinen in Rincon gepresenteerd. Dat gebeurde dinsdagmiddag door gedeputeerde Nina Den Heijer. Zij onthulde de eerste gratis waterfontein op het San Luis Bertrand College in Rincon. Er zullen nog 3 andere scholen volgen met de installatie van de drinkput. Volgens de gedeputeerde is het belangrijk dat kinderen en ook andere mensen ten alle tijde toegang hebben tot schoon en fris drinkwater. Ook zal er meer aandacht aan worden besteed aan het herbruiken van drinkflessen. Een nieuwe stap in de goede richting voor Bonaire dus. Nou, we gaan nu even naar de break en zijn zo bij u terug.
Bom menina Heavy Mix Concrete. Na año 2009, familia Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nós awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant, com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de ready mix batching plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dengan mixer de planta e não dengan truck. We spraken gisteren al over milieu- en recyclingsorganisatie Greenforce. Die heeft vorig jaar in 2023 360.000 kilo plastic gerecycled. Om een idee te geven, in 2022 was dat nog 214.000 kilo, dus het is flink gestegen. We spraken erover met Timo Brouwer van Greenforce en we vroegen hem, er is dus veel plastic ingezameld, heel veel gerecycled. Het gaat om verschillende soorten plastic, bijvoorbeeld ook aluminium en accu's, maar 360.000 kilo, hoe groot is dat? Wat kunnen we ons daarbij voorstellen? Meer dan 10 containers geïmporteerd met materiaal. Wauw, en dat is veel meer dan in 2022? Ja. Het is meer dan 2022 geweest, maar het varieert ieder jaar. Okay. Dus ieder jaar hebben we verschillende materialen die meer binnenkomen of minder, afhankelijk van de markt. Maar het is wel een groeiende lijn en we zijn trots op dit behaalde resultaat. En wat levert dat op? Dat levert natuurlijk op dat Curaçao schoner is. Levert het ook veel inkomsten op? Ja, de inkomsten is afhankelijk van materiaal. Bijvoorbeeld de accu's, daar kan je nog aan verdienen, maar plastic verlies je geld. Nee. Maar wij blijven het doen vanwege het milieu en dat het belangrijk is om het eiland schoon te houden en voor het imago van het eiland. Dus we blijven gewoon plastic doen zolang we dat kunnen doen. Maar er zijn dus materialen die verliesgevend zijn en er zijn materialen die winstgevend zijn. En je hebt het over 2023 over meer dan 1,3 miljoen flessen. Dat is echt heel veel, hè? Ja, inderdaad. We hebben vorig jaar heel veel plastic flessen kunnen verwerken en exporteren. Mm-hmm. Dus dat is heel mooi voor het eiland. Dus dat is een heel mooi resultaat. Dat ook zoveel mensen nu aan het recyclen zijn, is natuurlijk heel positief. Ja, want jullie hebben 5 verschillende recyclecenters. Loopt het allemaal? Wordt er gewoon elke dag spullen gebracht door de mensen? Ja, je merkt in het weekend is het natuurlijk drukker. Dan zijn mensen vrij en dan hebben ze meer tijd om een boodschap te gaan doen en de recyclingcenters te gebruiken. Mm-hmm. Maar je ziet altijd wel iedere dag wel mensen langs gaan langs de recyclingcenters. Oh, dat is goed. Ik wil even benadrukken, alsjeblieft geen glas naar ons toe brengen. Wij recyclen geen glas en we zullen het ook niet verwerken. En voor dit jaar zullen jullie ook meer de nadruk leggen op industriële plasticfolie, legt die uit. Wat is dat precies? Ja, dat is shrink wrap. Je kan je bij voorstellen dat elke pallet die Curaçao binnenkomt, heeft een folie om zich heen. Ah, ja. En dat is sinds 2018 niet meer gerecycled. Maar we zijn vorig jaar begonnen met de inzameling daarvan en nu met de verwerking. Dus binnenkort komen ook al een aantal projecten waar dus plastic folie voor gebruikt zal worden. Dat was Timo Brouwer en Greenforce is de enige grootschalige inzamelaar en exporteur van plastic materialen voor recycling op Curaçao. Dan gaan we nu naar Nederland, want het Openbaar Ministerie heeft een levenslange gevangenisstraf geëist voor 3 mannen die worden verdacht voor betrokkenheid op de moord op Peter R. de Vries. Het gaat om de vermeende schutter Delano G., wiens familie uit Aruba en Curaçao komt, chauffeur Camille E. en moordmakelaar Christian M. Beide mannen hebben roots in Polen en zijn afkomstig uit Polen. Misdaadverslaggever Peter R. de Vries werd op 6 juli 2021 neergeschoten in de Lange Leidse Dwarsstraat in het centrum van Amsterdam. Dat was na een optreden in het programma van RTL Boulevard. Hij overleed 9 dagen later aan zijn verwondingen. Vandaag, toen het Openbaar Ministerie de eisen op tafel legde, zei de officier van justitie dat de moord bij uitstek bedoeld was om de bevolking van Nederland vrees aan te jagen.
De zitting vond plaats in een speciale gerechtsbunker in Amsterdam-Osdorp met heel veel veiligheidsmaatregelen. Volgens de officier van justitie is er door de moord meer angst in de samenleving gekomen. En dat bleek onder meer uit het feit dat er bewust voor gekozen is om de moord aan het begin van de avond in een drukke straat midden in het centrum van Amsterdam uit te voeren, waarbij veel mensen getuigen waren van de aanslag. De 3 hoofdverdachten hebben dus levenslang tegen zich horen eisen. 6 andere verdachten hoorden straffen eisen van 3 tot 21 jaar. En dat zijn hoge straffen. Het is nog niet bekend wanneer de rechter uitspraak zal gaan doen. En er is natuurlijk ook altijd de mogelijkheid dat er nog een hoger beroep wordt ingesteld. Maar in ieder geval laat het Openbaar Ministerie weten dat er zwaar gestraft moet worden voor deze moord die Nederland, maar ook hier op Curaçao, voor veel schok heeft gezorgd. Dit was Extra Journaal. Ik ben er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.